Emancipate yourselves from mental slavery. Numbered ourselves can free our minds. Have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop the time. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever have, redemption song, redemption song. Als u van plan bent een winterharde opuntia te verplanten, water te geven of vruchten te oogsten, dan dien je dit te doen in de meest warme dagen in augustus. Dan zijn de vruchten uitgerijpt en dat doe je een jaar later als de vruchten zijn rood gekleurd. Het is namelijk raadzaam de cactussen, alvorens de vruchten te plukken, geen water te geven en wel de warme dagen af te wachten. En droge dagen hoofdzakelijk. Doe dit niet als het een regenachtige, vochtige dag is. In droge dagen zullen dan ook de wonden sneller genezen dan in regenachtige dagen. In regenachtige dagen oogsten van de cactusvruchten kan namelijk schimmel veroorzaken. Schimmel geeft infectie aan de plant, waardoor de plant het niet redt in de winter. Hier zal hij dan ook onder lijden. Deze vruchten laten een tijdje drogen en we laten de cactus nu even een week of twee met rust, alvorens weer water te geven, verpotten of weer te verplaatsen. Deze plant zal nu ook een tijdje op dezelfde plek moeten staan, omdat hij eigenlijk in shock is omdat hij zijn vruchten kwijt is. Nu hij zijn vruchten kwijt is, kan hij meer kracht geven in de vruchten en bloemen voor volgend jaar.